baby, it's getting better. It's a little better all the time. I have to admit, it's getting better. It's getting better since you've been mine. Getting so much better all the time. It's getting better all the time. The Beatles, it's getting better. Zometeen Peters en Pichon na het nieuws van 9 uur. Op de E40 ter hoogte van Lopem wordt er geflitst door agent Roger van Dijk. Roger heeft 2 tepelpiercings, gluurt wel eens naar de borsten van de babysit, peutert in zijn neus terwijl hij naar thuis kijkt en draagt een knalgele boxershort. Kom echt alles te weten over de flitsers in jouw buurt dankzij Touring Mobilis. SMS flitsinfo en je postcode naar 9180 en ontvang voortaan alle mobiele flitsers in een straal van 50 kilometer. Slimmer op weg met Touring Mobilis. 75 cent per SMS. Bril op, bril af, bril op, bril af. Ik was het zo beu. Maar nu zie ik het anders. Deze maand bij Hans Anders Opticiens. 1 bril voor ver en dichtbij. Een complete bril voor €170. Keuze uit alle monturen, inclusief krasvaste en ontspiegelde glazen. Hans Anders Opticiens. Een revolutie voor je ogen. Dag meneer, mag ik vragen wat u daar vervoert? Elektriciteit. Ja, en waar gaat dat naartoe? Oh, overal een beetje, ja. En voor wie? Ik krijg stellen, voor een 11 miljoen mensen, denk ik. Rijd dan maar gauw door. Ben al weg. Elia, de eigenaar en beheerder van het Belgische hoogspanningsnet, staat in voor het transport van onze elektriciteit. Met geavanceerde milieuvriendelijke technologieën en de volle inzet van al zijn medewerkers, dag en nacht. Voor meer info, surf naar elia.be. Elia, vitaal in een wereld die vooruit gaat. En hoe was het weekend? Oh man, ik ben blij dat dat voorbij is. Dat kan zo lang duren. Ja, ja, ja. En dan die zondag, die kruipt zo traag voorbij. Ach. We zijn weer blij dat we kunnen werken, hè, jong. Ah. Het nieuwe bedrijfsvoertuig Citroën Berlingo voor echt werkplezier. Polyvalent, comfortabel, zuinig. Tot 3,7 kubieke meter en 850 kilo. Ontdek de Berlingo vanaf nu in het Citroën-net. Radio 1. 9 uur, goedemorgen. Het nieuws. In Bergen is schepen Richard Bieffneau in verdenking gesteld omdat hij kinderporno op zijn computer had staan. Zijn bevoegdheden als schepen zijn afgenomen en hij is ook uit zijn partij de PS gezet. Nina Verhagen. Richard Bieffneau is opgepakt in het kader van een internationaal onderzoek dat in Polen is gestart en dat in België naar tientallen verdachten heeft geleid. Op de computer van de man thuis is een grote hoeveelheid bezwarend materiaal gevonden. Bieffneau had er alles aan gedaan om de bestanden te beveiligen. En de decodering nam dan ook heel wat tijd in beslag. De 60-jarige man zei eerst dat de kinderporno te maken had met zijn werk als parlementslid in de Dutroux-jaren, maar hij zou later dan toch bekend hebben. Bieffneau is na verhoor voorlopig vrijgelaten, hij moet zich wel laten behandelen. De PS heeft niet geaarzeld om de man uit de partij te zetten. Bieffneau was al 25 jaar politicus, hij is schepen, federaal en Waals parlementslid geweest. De luchtverkeersleiders hebben de luchthaven van Zaventem gisteravond en vannacht enkele uren stilgelegd. Vluchten werden omgeleid of liepen vertraging op. De staking begon in Luik en de verkeersleiders in Charleroi en Zaventem sloten zich daarbij aan. Ze voerden actie tegen een nieuwe werkorganisatie. Maar Belgocontrol, dat het vliegverkeer in ons land regelt, ontkent dat er ontslagen vallen. Intussen is er een akkoord met de stakers. Twee oudere vrouwen uit De Haan zijn veroordeeld voor racistische uitspraken tegen een zwarte schoonmaakster in een rusthuis. Ze kregen een maand cel met uitstel en ze moeten €150 morele schadevergoeding betalen. Hun mannen verblijven in het rusthuis en ze hebben de werkster herhaaldelijk uitgescholden, zegt directeur Yves Thijsens. Wij hebben die twee mensen hier ontboden om te zeggen dat dat niet past in onze instelling. Maar blijkbaar heeft dat niet geholpen en hebben wij de raad gegeven in feite aan die poetsvrouw om klacht in te dienen bij de politie tegen dergelijke opmerkingen. Amerika roept Israël op om een Palestijnse staat te aanvaarden. President Obama heeft dat gisteren gezegd tegen de Israëlische premier Netanyahu. Het was de eerste ontmoeting tussen hen beiden in Washington. Israël wil niet horen van een eigen Palestijnse staat. Netanyahu wil hooguit zelfbestuur aanbieden, maar dan binnen Israël. De Palestijnse president Abbas heeft al gereageerd op de ontmoeting. Hij noemde de uitspraken van Obama bemoedigend en die van Netanyahu ontgoochelend.
De Tamil-rebellen op Sri Lanka zeggen dat hun leider nog altijd leeft en zelfs in goede gezondheid is. Daarmee reageren ze op berichten van het officiële leger als zou de man zijn doodgeschoten. De president van Sri Lanka heeft vanmorgen opgeroepen tot eenheid. De Tamil-rebellen hebben 26 jaar lang gevochten voor een onafhankelijke staat op Sri Lanka. Maar ze hebben de strijd dus verloren. Allesamen hebben de gevechten aan zo'n 70.000 mensen het leven gekost. Het weer vanmorgen op de meeste plaatsen zonnig, later wolken en mogelijk buien. En iets warmer tot 18 graden in de Ardennen en tot 22 in de Kempen. Morgen en overmorgen wisselvallig, met kans op buien of onweer. Dat was het nieuws. Radio 1. Meteen mee. Peters en Pichon. Goedemorgen en hoor dit verschrikkelijke geluid. En als je die geluiden hoort, zie je meteen die beelden die we sinds vorige week vrijdag dag na dag opnieuw in het journaal zagen. De beelden van de jongen in Hoegaarden die wordt aangepakt door zijn leraar.